In de bakfiets en met een schaar in de hand opent de burgemeester uit Den Haag dinsdagochtend de fietsvierdaagse. Deelnemers kunnen 25, 40 of 60 kilometer fietsen door het Maaspark. 4 dagen fietsen door het Maaspark Noord-Limburg en de omliggende regio. Het Maaspark zelf, dat is van Gijsteren tot en met Broekhuizen. Daar kun je wel 4 dagen fietsen, maar wil je echt 60 kilometer fietsen, dan heb je wat langere tijd nodig. Dus we gaan richting Venray een dag, we gaan richting Griensveen de Peel, we gaan 1 dag naar de Hamert en 1 dag naar de Maasduinen, Bergen, Afferen. Hoeveel mensen doen er mee dit jaar? Ja, dat is altijd lastig te zeggen. Zoals vorig jaar hadden we 117 voorinschrijvingen. Op dit moment zaten we gisteravond op 150 voorinschrijvingen. En toen dacht ik van ja, dan zullen er niet zoveel daginschrijvingen meer zijn. Maar wat verbaast mij is dat het aantal daginschrijvingen, en dat ziet het aan de rij die er staat, enorm is. Dus ik denk dat wij wel over de 350 deelnemers gaan. En dat is ook wel een heel mooi aantal om mee te starten. Gekscherend werd gezegd, wij worden groter als de Nijmeegse wandelvierdaagse, maar de ervaring tot nu toe leert dat die kleinschaligheid, het ons kent ons, eigenlijk heel erg past bij het Maaspark. Voor velen is de tocht een leuke, spontane activiteit. Ik heb gisteren eigenlijk pas gezien op internet welke route we gaan doen. Maar we gaan richting Hegelsom, Amerika. Dus we gaan het ervaren. Ik weet het niet. Nee, niet op voorbereid. Nee, spontaan eigenlijk. Vandaag had ik er vrij, dus ik denk, ik ga maar vandaag maar even fietsen. Dus. Doet u dat vaker zo, even spontaan 60 kilometer gaan fietsen? Ja, dat is gisteren. Ik heb er nu al iets van 120 op zitten van deze week, van zondagmorgen af. Dus fiets vaak heel veel, ja. De deelnemers wisten vanuit alle windstreken de weg naar Wansum te vinden. Je ziet dat we een aantal deelnemers hebben uit de regio, dus uit Venray, Horst, Bergen, maar ook uit de landen. Vanmorgen om 8:30 stond de eerste man uit Haarlem hier voor de deur. Die had 2 uur erop zitten en die had nog nooit een fietsvierdaagse gefietst. Dus die zei, ik denk wel dat ik het leuk ga vinden.